Vier huizen moeten namelijk wijken voor de aanleg van de rondweg. Afgelopen donderdag kregen de bewoners dit te horen. Het gaat om de vier huizen hier achter mij. Het nieuws viel de bewoners afgelopen donderdag rauw op hun dak. Blijkbaar zijn roeken belangrijker dan mensen, zegt een van de bewoners. De bewoners willen of kunnen niet voor de camera reageren, maar een van hen geeft wel een telefonische reactie. Namelijk de reden die er gegeven werd, vanwege de roeken. We kunnen de roeken niet verplaatsen en we willen daar ook geen poging meer te doen. Daarom kiezen we voor deze variant. En voor mij is de conclusie heel simpel. De roeken dan maar niet weg, maar de mensen maar. Ja, ik kan me voorstellen dat de mensen dit zo voelen. En dat is eigenlijk ook zo. Ik kan het ook eigenlijk niet anders maken en ook niet uitleggen. Maar het zij zo, we hebben met regelgeving te maken. Volgens gemeentebelangen is de politiek met handen en voeten gebonden aan de Flora- en Faunawet. En is het dus niet anders. Het nieuwe plan wordt de komende tijd onderzocht en waarschijnlijk voor de zomer aan de provincie voorgelegd.